Nou, die gast hier, die gaat zeker wel komen. En oors, dan doen we het eerst met de gemeenschap hier. Er komen er ook een paar mensen die gewoon van de man er oer nemen om gewoon hier alles te verzorgen. Een maand na het gastheer Sjerap Kema van de Stupa in Hantem Verstoor wil de mierskip van het centrum weer januari vooruit. Het gemis van Kema is nog heel die grut, maar de toekomst van het boeddhistische centrum had geen tel vijst in. Het zal wel moeilijk zijn om bij correct zo iemand te vinden als Sjerap, want dat is eigenlijk onmogelijk natuurlijk. Want hij wie in zijn dwaan met alle mensen die hij hier ontmoet en verzorgd had en een beetje praat had. Dat is eigenlijk, dat doe je er op zo'n manier dat het wel moeilijk is om het goed op te vullen. Maar daar ben ik een protomeester. Ik wist zeker dat hij het dwaan kennen. Maar daarna de toekomst, nee, ik had er net geen twijfel over. Ik weet zeker dat als wij maar een ander goed voor het centrum zorgen, maar die motivatie om dat goed te doen, dat het uiteindelijk altijd een goed komt. Jaarlijks komen er duizenden bezoekers bij het Lietse Tibet in Noordoost-Friesland, waar het voor een groot paar draait om moederage. Karma Delegt Chopelling is iepen voor elsenien die het behoefte had om een rest en verdieping, als een bijdrage leveren wil aan het centrum. En de Stupa is natuurlijk een monument voor de vrede op de hele wereld. En ik denk dat dat zeker Joertenreis wel belangrijk is om mee te nemen. En uiteindelijk wil iedereen gelukkig wezen. Dus ik denk als we dan een beetje van daar, dat we dat dierlijk kennen met een ander. En ik denk dat het een heel stuk beter wordt in ieder geval. Naast de ziektocht naar je gastheer winnen de meiwerkers ook druk dwaande met een nieuwe abt voor het centrum.